De eerste etappe verroen voor het Vattenfall Solar Team net heel dal zonder problemen. Ze moesten nog nota 1 keer een reparatie uitvieren aan de kant van de dik. De wijn race Tjimmekoor terug woestijngebied op een Iepenbierdiek. De Solar Wine race deze hele weekend nog. Ze zijn snel starten in Darwin en zullen via verschillende controlestops van Freetown finishen in Adelaide. En dat is dan 3000 kilometer verderop. Bij elke controlestop is de regel dat de auto's elke 30 minuten lang moeten stilstaan. En in die 30 minuten moet er geen coureur bij wijzen, maar moet de auto net onraken worden. En dat is puur om nog wat extra energie op het paneel te laten inkomen. En dat is gewoon een heel mooi strategisch spel. Want ja, we moeten natuurlijk op het goede moment inhalen. Dat is net op de controlestop ook waar het inkomst. Dus ja, dat is een deel van het spel momenteel. Op de race doe ik wat Friesen mee, maar verschillende teams. Dat binnen Willem-Jan Bellinga van Koudem, die lid is van het Vattenfall Solar Team van de TU in Delft. Bij de Top Dutch Solar Racing zit Eldert Seinstra van Snits. Zijn team ziet op dit tijd Sande. Want nota liep het heel goed tegen mijn team van Bellinga. Het Vattenfall Solar Team stiert nog op het tweede plak in de race.